Weinig mensen zijn er zich van bewust, maar heel wat projecten in onze provincie zijn gerealiseerd met de steun van Europa. Onze regio kan daardoor meer tijd en middelen spenderen aan domeinen als wetenschappelijk onderzoek, economische innovatie, milieu en toerisme. Technologieën die bijdragen aan een schoner milieu en zorgen voor energiebesparing. Dat wordt bedoeld met Cleantech. Het centrum voor bedrijven die zich daarop richten ligt in Houthalen-Helchteren en heet Greenville. Dankzij Europa werd het voormalig hoofdgebouw van de steenkoolmijn gerenoveerd tot een Cleantech campus. Als ik het goed heb, zitten we sowieso volgende week vrijdag samen. Het bedrijf van Arthur organiseert projecten rond duurzame mobiliteit. Het heeft Greenville als uitvalsbasis. Waar we ons specifiek op richten is niet zozeer altijd aan infrastructuur te werken, maar ook te gaan kijken hoe je op basis van gedrag, mobiliteitsgedrag kunt wijzigen. Greenville is volgens mij wel heel vriendelijk voor starters. Duidelijk aanbod van het bedrijfsrestaurant. We hebben vaste prijs voor alles, energie, meubilair, laadpalen voor de deur, dus we kunnen ook onze elektrische auto's opladen. De New Drive werkt sinds kort samen met de buren van Enervalis. Ook Stefan heeft Greenville als werkplek. We hebben elkaar gewoon getroffen over de lunch. En we waren beginnen te spreken van ja, wat doet jij, wat doen wij? En uiteindelijk er was duidelijk wel een synergie op elektrisch laden. Dus een van onze diensten is elektrisch vervoer op een intelligente manier aansturen. Zij zijn een soort van consultant naar gemeenten en steden van hoe kan ik een elektrisch vervoerbeleid goed uitwerken. En toen kwam er inderdaad spontaan het idee van oké, kunnen we daar samen niks doen in Vlaanderen. We zijn gestart eind november 2012, we zijn nu ongeveer 2 jaar verder. En we kunnen toch terugblikken op een heel succesvolle invulling op dit moment. We zitten ongeveer aan een 20-tal bedrijven. Dat eigenlijk wil zeggen dat er ongeveer 1 bedrijf per maand is bijgekomen de laatste tijd. Dus we zijn er eigenlijk heel erg tevreden over. Greenville krijgt er met Energyville in Genk binnenkort een grote energiebroer bij. In Waterschei wordt momenteel gebouwd aan een Europees erkend instituut voor energieonderzoek en ontwikkeling. Het moet tot de top 5 van onderzoekscentra in Europa gaan horen. Het Kristalpark in Lommel is het decor van een onderzoeksproject van het Vlaams Instituut voor Technologisch Onderzoek, kortweg VITO, en Universiteit Hasselt. Doel van het project is een energieconversiepark, of een slimme omzetter van afval in energie. Het concept energieconversieparken mikt op het inzetten van lokale en vaak laagwaardige biomassa-reststromen en om deze om te zetten in hoogwaardigere producten zoals energie en materialen. Nu, die omzetting kan gebeuren met behulp van heel wat verschillende technologieën, zoals verbranding en vergisting, dat zijn klassiekers. Maar we hebben ook een aantal exotischere technologieën onderzocht, zoals pyrolyse en vergassing. De keuze voor het Kristalpark is er vooral gekomen omdat hier nog heel wat opportuniteiten zijn om industriële activiteiten te ontwikkelen. En daarnaast is er ook een draagvlak, zowel vanuit de stad Lommel als vanuit de provincie Limburg, die beide streven naar klimaatneutraliteit en CO2-neutraliteit op termijn. Afval herwaarderen door een maximale recyclage van materialen is ook het uitgangspunt van een ander Europees project, Closing the Circle. Naar schatting 45% van de afvalstoffen van Remo Milieubeheer in Houthalen-Helchteren zouden zo als materiaal kunnen gerecupereerd worden. Limburg is dankzij dat en de andere Europese projecten een van de pioniers van de groene economie binnen Europa. Hoe een idee een succesvol product werd dankzij de steun van Europa. Het succesverhaal van Kurt Henze van Test & Measurement Solutions. Dat zie je in de volgende aflevering.